dat doen wij. En misje rood. Als een Ons donker. rood. Ben je niet? Maar niet bang. Want dan Jezus. in het zaten hier uit de avond met een jasje. Is het liedje afgelopen? Nee, Nee. Nog zo. niks. Zo'n koe. Zullen we nog eens zingen? Onder hele Hoge bomen in de grote bos. Zaten hier uit de avond met een jas en misje ruim. S'avonds jongen, God. En nou een gaan we killen. S'avonds donker aan de gaaien. Loes, was het liedje klaar? Nee, Ging je nog verder? Als het klaar is, krijg je applaus. Doe maar la la la. En nou heel hoog. Nog hoger. Waar is die? Wie? Hi. Loes? Nee, Loos. Nee, Loos. Loes? Wat ben je van Tita? Voetje. Een wie? Voetje. Een vodje, hè? Oh, je ging nog verder. Wat boel, hè? Moet ik wel even kijken. Hoppa. Ja? Ja. Zie? Poesie. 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 Poesie zit ik. Hoe heet de poes? Hoe heet de poes? Potje. Poetje. Poetje. Geef ze een kusje. Oh. Mwah.